bos. Met het koninghert en zijn lakij is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koninghert en Harry Haver. Ja, het is jest. Ja, de wien wordt alweer kouder. En Azen, dan komt de winter. Ja, ik moet zwargen dat we er kleer van binnen. Even zien. Oh ja, hier lijkt er. Noem maar zo. Ah, Fokkevogel. Ja, mijn koninghert hier. Sis, hast u nog aaien, hoor? Azen dan wordt het winter, hè? En ik moet eten inzamelen voor de koude tijd. Geen aaien meer? Harre krammelen. Nee, bedankt, ja. Ja, het beste, hè? Het allerbeste, ja. Verdikke me. Dag, Silke. Dank voor het brengen, hè. En goeie reis naar huis. Ja. Oh, koninghert. Ja? Zorg eens wat ik van Silke de stikkelbaar gekregen heb. Oh, appels. Ja. Hoe volle beter, Harry? 1, 2, 3, 4, 5 appels. Oh ja, ze binnen van Silke haar eigen appelbeem. Wat een gelok, hè? Wist wat? Nou? Ik zal de kliek even bellen, hè? Even bedanken, ja. Want ik ben je wel tegengeplicht, maar ja. Eens even zien, Silke. Oh ja, hier. Sis, lis die appels, lis die maar in de kelder, hè? Dan blijven ze langer goed, Harry. Oh, hij is al voort. Nou ja, Silke. Oh, prachtig. Hier ken ik een heerlijke appeltaart van maatje. Oh, lekker. Zo. Zo, dan zal ik eerst maar eens even mijn wintermantel ondergaan. Ja, dan ga ik straks mooie wintermantel die warm is. En we gaan ook 5 grote appels. Die kunnen we dan mooi bewaren, hè? Ja, die eten we dan op als het koud wordt. Hoeveel appels zal ik in een taart waan? 1, 2, ja. 1, 2, ja. 3, 4. 3, 4. Ja, 4 is wel genoeg. Oh, appelbeem, wat hij jou prachtige appels. Poe. Dat werken is echt niet van een koning vanzelfs, hè? Nou ja, als ik dit oerlid onder Harry Hasse, dan wordt de mantelvissen te kwaad of scheef. En nou is het prachtig worden. Ja. Harry, ik heb honger. Zo, hier ga ik een stuk appeltaart. Ja, voor de honger. Oh, nou, dat is wel heel rap en vlug, Harry. Ja. Oh, appeltaart wordt een verwennerij, jongen. Ik beslucht op appeltaart, hè. Ja. Appeltaart? Appeltaart? Zitten hier appels in? Ja, van Silke de Stikkelbaar. Ja. Oh, nee. Oh, nee. Oh, nee. Oh, ja. Ach.
Nee, Harry, nou mag dat even goed. Nee, even goed naar mijn jurre. Ja, hè. nee, Zo, maar- zo. Nou hebben we nog maar 1 appel hè, om te bewaren, ja? Ja. En die winter, die wordt een heel skoft. Dagen, weken, maanden. Ja, en al die tijd groeit er dus geen fruit onder de beem. Ja, dat is ja. Oh, wacht eens. Oh, ik ben zo toek als een hazen. Ja, Let op. maar wat nou ver? Goed zin, koning Hert. Ja, best. Ja. Maar Harry, nou mag eens die ene appel echt nog stikken. Ja. Maar koning Hert, zorg jou, deze lietse zwarte pitten. Ja, wisse Ja. verachtig zeg ik die lietse zwarte pitten. Waarom zou ik die lietse zwarte pitten net zien, hè? Tot binnen. Appelpitten. Precies, ja. En als wij deze appelpitten in een groenstopje... Dan komt er een beem uit. Ja, maar een hele bulte naaie appels. Vier. Zij. Zo, ja, geweldig. Ja, dat is mooi doek van die Harry. Ja. Oh, mooi, zo prachtig. Harry, Ja, wist je wel hoe stadig een beem groeit? heel stadig? Ja. Oh. Nou ja. Goeie, koning Skiep. Het is mij koning Hert. Hoe is mijn joh? Mooi. Ja, met jou is Jerre, ik zit mij een probleem. Oh, appelbeem. Dat moest maar heel snel groeien. Ja, een beetje vet erbij. Ja, nou ja, zeg, jou ha een parrenbeem in de tuin, toch? Nou ja, en ik heb een prachtige, mooie, warme wintermantel. En die mij jou dan ha, had ik wat parren van jou krijgen. Mooi. Nou, koning Hert. En zal ik dan een lekkere parrentaartmandje?